Factory. Ja, we staan hier met Maaike Tjinalim. En je zou bijna zeggen dat we een indoorwedstrijd gehad hebben. Want we staan hier in de indoorhal naast de buitenbaan van Mannheim. Waar vandaag het juniorengala is voor de 23e keer. Maaike, kan je om te beginnen heel eventjes een kleine indruk geven van wat je ervaren hebt vandaag? Ik ben ten eerste ben ik heel blij over mijn prestatie wat ik vandaag heb behaald. De series vond ik wat tegenvallen, maar uiteindelijk heb ik met 2/10 in de finale harder gelopen en het WK-limiet. En daarmee mag ik dus naar Polen. Ja, dat is een fantastische prestatie. De wind was ook goed, want vorige week, wat was er toen? Toen was er te veel wind mee, waardoor ik ook het limiet had gelopen, maar ja, dan telt hij niet. En dit weer was vandaag echt gewoon perfect. Ook gewoon een goede wind mee en het was ook best wel een goede race, dus daar ben ik echt wel tevreden mee. Ja, want vorige week was het NK in Amsterdam. Je hebt dus nu lekker die limiet op zak. Kan je misschien aangeven waardoor je hem vandaag wel liep en al heel veel keertjes er erg dichtbij in de buurt kwam? Nou, eigenlijk weet ik het zelf niet, maar ik denk dat elke race gaat bij mij beter. Elke wedstrijd loop ik harder. Of af en toe heb ik wel wat tegenslagen, maar ja, door goede coaching kom ik ook weer beter. En deze baan is echt gewoon een goede baan. En het was perfecte omstandigheden. En dan kan het gewoon niet beter dan deze tijd. Ja, en de goede inspiratie van buitenlandse tegenstand. Ook dat natuurlijk nog. Ja, dus een topdag voor jou. Wat ga je verder nog doen hier? Ik ga nu alleen avondeten en dan slapen. En morgen ga ik alweer naar huis. En dan volgende week gezond weer op voor... Voor het NK AB junioren in Breda. En dan hoop ik weer een super prestatie neer te zetten. En nu zit er al die spanning van het WK-limiet is er al vanaf. Dus ja, wat wil je nog meer? Ik wens je daarbij heel veel succes. Dat is het enige dan, denk ik, wat nog van toepassing is. Ja, heel erg bedankt. Ja.